In het Stadhuis van Ljouwert strijden section tinksporters om de eerste wereldtitel Friesk Damjen. Onder de deelnemers binnen ex prominente buitenlandse tinksporters, like als schaakgrutmaster Vasil Ivanchuk uit Oekraïne. Friesk Damjen op hoog niveau valt nog net aan. Interesting strategy, interesting opponent theory, many combinations and very special atmosphere, not same like chess and even international drafts. So you like this game? Yes. Ivanchuk giust ronderuit in de jedere Friesk kampioen Marten Walinga. Zij bewend om alleen maar diagonaal te slaan en wij slaan ik rug uit, het west, alle kanten uit. En dat is voor hun wel nee. Dat is echt wel even goed uitzien en ingewikkeld. Frisian players are extremely strong and I have to check combinations every move, every move. So for them it's a little bit more easy. De deelnemers spelen al hier 8 partijen. De beste 4 kwalificeren haar voor de finale ronde die het waasje begint. Ik hoop dat ik bij die laatste 4 zit. Ik doe mijn best. De kansen zitten er wel. Het doel van het WK is om het Friesk Damjen te promoten. Alle partijen binnen te volgen op een speciale website. Voor de winnaars ziet deze prijskleer en een geldbedrag. Friesk Damjen is trouwens net de jinnigste afwijkende damvariant. Na je weken binnen er in Ljouwert demonstraties Tsjechisch Damjen en Italiaans Damjen.